Ja, ik wil hier zo immer een klein beetje een gelijkenis met een Beispiel, wo dann soll was deutlich werden. Das soll uns ein Bibelvers deutlich werden, Matthäus Kapitel 4, Vers 13 und auch den 14. Vers soll uns das erklären. Das sind so welche Vers, und aber viele weiter noch nicht. Weet je, wie immer du ein Kind Gottes hast, wer sich ganz sicher ist, dass er ein Kind Gottes ist, wie in Römer 8, Vers 24 sagen, weet je wat wie zijn dat zalt voor deze wereld. Dat wat wie zijn. Ik heb hier zo zalt. Zo ik heb hier een droed. Ik heb in de eigen plaag. Ik heb het hier zo bloos aan hastig gedaan, dus niet professioneel. En ik heb hier zo bloos einfach voldreven nemen. Dat komt niet daar. Ik heb hem goed aan. En nu wil ik in wezen wat wie zijn. En wat de Bibel zegt wat wie zijn. Dat zegt er hier zo. Dat zegt je zijn dat zalt. En dan in den 14. Vers zegt hij, je zijn dat licht. Dat zijn de eerste drie woorden. Nu kijk maar wat we zijn. Wat dat wanneer het zal zijn. Zullen we wat dat zal dat? Zullen we wanneer het zal zijn, dan merken we licht. Weet je, de Bibel, de stem. En zo, wanneer het zal zijn, dan merken we licht. Dan merken we dat het de grond is. Weet je, wanneer je nu nog een keer veel voeten hoort en dat niet in zal ben hoort, dan weet ik dat du nemen weer nog waar zijn kan. Maar dat is wat het is. En ik ga er niets weer aan je doen, als plus deze zal nemen. Dat zal merkt dat grond. Weet je, de Christen merken den nächsten fertigen Grund. Fertigen den Grund dort noch nicht, wenn der Haft nicht liegt. In Ungläubigen hat der Essen nicht liegt. Wer nicht ganz klar ist, dass er ein Kind Gottes ist, das sind Vertwiebler. Die Bibel sagt, ein Twiebler darf nicht meinen, dass er was kriegen. Also das ist für der Essen nicht liegt. Der Essen nicht in Sehen für den Nächsten. Die Christen, die sind in Licht, die sollen ein gutes Vorbild sein. Weil die viele Christen haben dort verhindert. Die sind nicht ein gutes Vorbild. En zo ik wil ons moed merken. Weil wir een ander Vorbild zijn. Weil wir Licht merken. Weil wir den Nächsten ein klein bisschen Salz geben von dem, was Gott uns gegeben hat. Und dann wird das Licht geben. Kriegst du es, wie hier so sagen. Und je hebt das Licht in das Licht, das Dach. Wat je in Düsseldorf nu nicht in Arme überstehen. Wenn dann haben uns das Licht nicht. Wat je dann wird darauf haben, in der Welt an zu dachen. Wenn das Licht ist, ist. Dan hebben we eens gekeken, oh, dat is een grote stad. Dus het hier zo weer zijn dat we daar niet een lamp ontsteken en die door een arme werken, dan kan je kunnen zijn, wat helpt die? Also ik wens je alle Gottes zegen en moed, waar we dat zal zijn. En zo je dat grond vinden, ik had het dus al verstaan. Ik heb het besproken als er alle schaf, ik had het verstaan, dat grond een ganse nacht, dat zal, dat blijft goud. Dat zaltje wordt dan in dat grond. Wat je krijgt is dat wie. Zolang we in Christus zijn, dan blijven we zout. En we worden ver wegkomen, we worden licht meer. En we worden licht geven. Also, en wat kost u dat zal uitgeven? Op die laten. Ik mag je ze plus hastig nog een vers mettelen. En wat dus zeer wichtig is. Ik ga den al op een van mijn termen ga ik den al eenmaal boven. Bij Berlin hier nu nog eenmaal met, want ik zwaait den hier zo bloos nog wat fijn. Wat je ver, want is een termen brengen zijn er is wat, weil ik had den vers zeggen, dan vang ik den ook maar. Aber ich habe den hier gefunden, Gott sei Dank. Hebräer 13, Vers 15 sagt er also, durch Arm lud uns Gott einmal ein Lufopfer bringen. Dort ist die Frucht der Lippen, die seinen Namen bekannt, weil dort ist ein Lufopfer. Dort ist, was Gott gefallen hat, dann sagen wir Licht. Gottes Segen mit dir.